Goeiedag iedereen te Hulst, hier aan de grens. Nog even interessant van even te stoppen met de fiets. Ik hoor wat nervositeit hier. Ja, het duurt soms wat langer dan dat men gewoon is. Nog even interessant. Ja, hier rechtdoor heb je dus Sint-Gilles-Waas, meer bepaald de Klinge, over een kilometer 500. Je kan natuurlijk ook wel binnenrijden in Hulst via het Nederlandse de Klinge. Dat is ook een mogelijkheid, enkele kilometers. En opnieuw hier in beeld op de actuele verbindingsroute. Ja, momenteel op zichzelf zie je wel niet zoveel doorstromingsverkeer. Natuurlijk, het is beurtelings rijden. Het duurt natuurlijk wel een periode als de lichten dan eventueel op rood staan voor de andere kant om dan door te rijden. Even kijken hier in België de toestand. Voilà. Een paar ongeduldige mensen hier. Ja, het probleem is ook wel soms iemand dat die locatie hier niet gewoon is. Ja, je ziet wel natuurlijk dat er werkzaamheden zijn, maar bon, verwacht soms niet dat je moet 5 minuten wachten. Hè. Hier even de schoolbus, ook een lokaal busje. Dat men zo ongeduldig hier is. Wat is het probleem? Er staat hier een auto stil op het rondpunt, blijkbaar. Misschien is wel een pannen of zo. Er staat er daar ook nog een tweede voertuig naast. Oftewel moeten die even wachten voor de andere kant. Hè? Dus hier blijkbaar een probleem. Ja, ze moeten even wachten. Hè. Maar ik zeg, die man hier die het verkeer regelt via zijn CB-zender. Alhoewel, ja, er staan hier ook wel lichten nog aan. Meer bepaald Kemzeke is het ook hier, de linkerkant. Is een veel stuk van Kemzeke en dan verder heb je de Klinge. Hè. Is hier even een rare toestand met die twee voertuigen. Blijven naast elkaar. Wat is er hier aan de hand? Ah, de anderen hebben nu groen hier. Ja, het probleem hier feitelijk ook is, kom je vanuit België hier aan de rechterkant, dus de Kling en dan Kemzeke. En wil je terug binnenrijden in België, moet je terug naar de linkerkant. Dus je moet altijd via dit rondpunt. Hè. Die twee voertuigen staan hier toch wel een beetje vreemd. Ah, nu kunnen ze vertrekken. Oké, dus blijkbaar dan toch even geduldig wachten. Hè. Zo, hier even nog het vertrek van deze voertuigen. We gaan snel door richting Van Hulst.
dan hier heb je dus de tegenrichting. Ik had dat ook al getoond in de vorige. Wat is dat hier nu weer voor iets? Een bus. Dat is waarschijnlijk de lijnbus voor het zwembad, dit hier. Ja, normaal gezien vrachtwagens en bussen moeten een andere route rijden. Dus ik zie nu wel dat die wagens via het fietspad verder gaan en nu komt die bus daaraan. Dus de lijnbus speciale bediening zwembad staat ook vaak aan Hulst busstation. Ja, het is nog niet zo eenvoudig hier voor die verkeersregelaars. Hoe dat je het ook wil noemen, van dat hier ook te regelen, maar ik zeg die werkzaamheden en dan ook dat doorstromingsverkeer hierbij komt. Zo, de lijnbus. Groep Waaslandia staat erop. Het is blijkbaar niet voor het zwembad, het is ja, ook wel een speciale bus van de lijn. Nu ben ik op het Belgisch grondgebied. Ja, en daar heb je terug ja, mensen die ongeduldig zijn. Hè. Ja, het is al een serieuze file tussen haakjes hier. Nu dat ik het zie met de drone, loopt wel redelijk ver. Ja, beste mensen, ik zie hier ook vrachtwagens ertussen, een beetje van alles en het loopt wel redelijk door. Kijk, ik ga nog even nu de andere kant. Terug die overview hier van die file. Hier ook nog een vrachtwagen. Het staat vooraf al aangeduid dat er geen vrachtwagens door mogen. Met misschien uitzondering dat men nu toch bepaalde vrachtwagens doorlaat, is me niet duidelijk. Bon, even kijken hier. Hè. De file. Ja, het is terug de andere kant die door moet. Hè. Hier aan het Belgisch stuk van Kemzeke is het momenteel rustig. Ja, er is redelijk veel wind terug. Dus terug lokaal hier. Geen specifieke hoogtes. Momenteel is het een hoogte van 60 meter. Dan heb je ook minder de harde windstoten. Hè. Ja, daar was toch wel even een voelbare windstoot. Even de positie hier nemen van Hotel Reinaert. Daar heb je dus ook een fietser. Even kijken, gaat hij naar Kapellebrug? Op verder, ja. En dan waarschijnlijk via de route van Sint-Jansteen voor Hulst. Hè.
Dus ja, wat het fietsverkeer betreft, dus langs hier momenteel, werd ook gefilmd in een afzonderlijke street view. Hè. De video van de Klingen naar Hulst via deze route. We hebben dus hier de aansluiting. Dan kan je dus gewoon doorfietsen naar Hulst. Zo, daar is ondertussen de file. Ja, zoals je ziet, het is gewoon even geduld hebben. Natuurlijk, als je van iets weet, heeft het wel de indruk van, wanneer gaat die file vooruit? Ik zeg, iemand die hier komt, misschien is de eerste keer. Ja, hier heb je ook vaak, ik heb dat al gezien, dat gebeurt iemand die doorrijdt van Kemzeke daar en dan die even stopt hier, maar de regelaar is dat al terug. Hè. Waarschuwing, toestelbatterij op 24%. Ja, nog even zien wat er gebeurt hier met die vrachtwagen van daarnet. Nog even interessant. Ja, dat wordt even terug naar België.